We spraken gisteren al over milieu- en recyclingsorganisatie Greenforce. Die heeft vorig jaar in 2023 360.000 kilo plastic gerecycled. Om een idee te geven, in 2022 was dat nog 214.000 kilo, dus het is flink gestegen. We spraken erover met Timo Brouwer van Greenforce en we vroegen hem, er is dus veel plastic ingezameld, heel veel gerecycled. Het gaat om verschillende soorten plastic, bijvoorbeeld ook aluminium en accu's, maar 360.000 kilo, hoe groot is dat? Wat kunnen we ons daarbij voorstellen? Meer dan 10 containers geïmporteerd met materiaal. Wauw, en dat is veel meer dan in 2022? Ja. Het is meer dan 2022 geweest, maar het varieert ieder jaar. Okay. Dus ieder jaar hebben we verschillende materialen die meer binnenkomen of minder, afhankelijk van de markt. Maar het is wel een groeiende lijn en we zijn trots op dit behaalde resultaat. En wat levert dat op? Dat levert natuurlijk op dat Curaçao schoner is. Levert het ook veel inkomsten op? Ja, de inkomsten is afhankelijk van materiaal. Bijvoorbeeld de accu's kan je nog aardig aan verdienen, maar plastic verlies je geld. Nee. Maar wij blijven het doen vanwege het milieu en dat het belangrijk is om het eiland schoon te houden en voor het imago van het eiland. Dus we blijven gewoon plastic doen zolang we dat kunnen doen. Maar er zijn dus materialen die verliesgevend zijn en er zijn materialen die winstgevend zijn. En je hebt het over 2023 over meer dan 1,3 miljoen flessen. Dat is echt heel veel, hè? Ja, inderdaad. We hebben vorig jaar heel veel plastic flessen kunnen verwerken en exporteren. Mm-hmm. Dus dat is heel mooi voor het eiland. Dus dat is een heel mooi resultaat. Dat ook zoveel mensen nieuws aan het recyclen zijn, is natuurlijk heel positief. Ja, want jullie hebben 5 verschillende recyclecenters. Loopt het allemaal? Wordt er gewoon elke dag spullen gebracht door de mensen? Ja, je merkt in het weekend is het natuurlijk drukker. Dan zijn mensen vrij en dan hebben ze meer tijd om een boodschap te gaan doen en de recyclingcenters te gebruiken. Mm-hmm. Maar je ziet altijd wel iedere dag wel mensen langs gaan langs de recyclingcenters. Oh, dat is goed. Ik wil even benadrukken, alsjeblieft geen glas naar ons toe brengen. Wij recyclen geen glas en we zullen het ook niet verwerken. En voor dit jaar zullen jullie ook meer de nadruk leggen op industriële plasticfolie, legt die uit. Wat is dat precies? Ja, dat is shrink wrap. Je kan je bij voorstellen dat elke pallet die Curaçao binnenkomt, heeft een folie om zich heen. Ah, ja. En dat is sinds 2018 niet meer gerecycled. Maar we zijn vorig jaar begonnen met de inzameling daarvan en nu met de verwerking. Dus binnenkort komen ook al een aantal projecten waar dus plastic folie voor gebruikt zal worden. Dat was Timo Brouwer en Greenforce is de enige grootschalige inzamelaar en exporteur van plastic materialen voor recycling op Curaçao.